De eerste KPN Marathon in de Overstedenhal en dus het startschot van Klaasien Seinstra, de winnares van de laatste Overstedentocht in 1990. Bij de vrouwen net zo'n heel volle spanning. Ze nou en dan beziek het een groepje het vol, maar het wordt uiteindelijk weer een massasprint. En in het blauw is het Irene Schouten die uiteindelijk net te kloppen is. Ze wint vaker, ik dit keer voor Janneke Ensing, die wel koprenster bloed in het klassement voor Iris van der Stelt. Alles in het teken van de Overstedentocht in de Elfstedenhal en dus ik het startschot van oud-ijsmaster Jan Oostenbrug bij de Maalje. Werd we eerst zorgen dat er een treien man van trok is en die pakken uiteindelijk een ronde. Maar onder oren Bob de Vries van de Houlen en verder nog Crispijn Ariens en Robert Post. Maar er komen nog 4 bij. Tom van Beek, Niels Messou, Sjoerd den Hartog, Bart Mol en Simon Schouten. Zij pakken een rondje. De sprint in het peloton wordt er nu uiteindelijk nog woensdag Ingmar Berga, klassementsleider van Arjan Stroeninga en Jorrit Bergsma wordt tredjende. Het gaat is uiteindelijk om deze 8 man. Waar het spannend is, Niall Cochien en ze nou en dan zelfs een surplus. Het wordt uiteindelijk een volle sprint die eigenlijk al een ronde van tevoren omgaan wordt. En Bob de Vries die gaat het on, bloed on kop, heel lang van Tom van Beek en wint uiteindelijk in die sprint van diezelfde Tom van Beek. En dus een fraaie oefening van een man die dit seizoen goed doet. Ik op de 10 kilometer, maar dus nou ik bij de marathon. Voor mezelf was het natuurlijk wat ik lief met die 2 andere jongens met z'n 3 vooruit gebleven. Ik had vertrouwen in de sprint en met een iets grotere groep is altijd onzekerder wat iedereen doet en wat moeilijker te controleren. Gelukkig staat nog wel een ploeggenoot bij, Simon Schouten van mij. Dus ik dacht ik kijk me een beetje aan en in de finale dacht ik we moeten de sprint zien af te maken.